We zijn inmiddels met duidelijke verschillen afgekomen op de laatste rechte lijn. Waarbij Dinant Convital in ieder geval de overwinning gaat pakken. Plek 2 lijkt ook wel aardig veilig voor Barreltje. En op de derde plaats erachter geldt hetzelfde voor Annabablou. Paarden komen in de laatste rechte lijn. En het is Dinand Convital die het hier heel gemakkelijk wint. Fred Handelaar pakt de opener van het seizoen. Op de tweede plaats erachter Barreltje. En derde wordt dan Annabla is Gevallen. Paarden onderweg en de favorieten beginnen achteraan. Het is na de start aan de buitenzijde Annaba Blue die naar voren snelt. Oeh, we hebben daar wat galopades in de beginfase. Een galopade voor part nummer 3 Discovery Wish en ook een galopade voor de 2 Calisto Kingsdiep. En de favorieten Uitgeschakeld nummer 3, uitgeschakeld Uitgeschakel door nummer doorheen, twee. Maar komen daar goed mee weg en vooraan is er inmiddels een strijdje om de leiding gaande waarbij aan de binnenzijde Colonel Newport de leiding houdt. Fijke Willemstra kiest eieren voor zijn geld, parkeert in. Daarachter moet Barreltje dat gat gaan dichten en op de vierde plaats Dieland Convital en dan is de rust aardig wedergekeerd in de koers, Nick. En uh, ja, wat is jouw visie? Nou ja, Dinant Kolvitel heeft nou de gedroomde rug eigenlijk van Barreltje, en dan zou het in mijn ogen moeten gaan winnen. We gaan het zien. We komen zo dadelijk in de rechterlijn voor de tribune met kolonel Newport en Wim Brouwer aan kop van het veld. Tweede plaats erachter, Anna Bablou. Achter Anna Bablou in derde stelling is dan aan de binnenzijde Barreltje plek vier is voor Dinand Confital. Zo gaan de deelnemers langs de rechter twee volledige rondes te gaan en ik denk dat het voorlopig nog wel even zo blijft liggen, want Mart Blankenhaal weet ook dat als hij het nu al gaat doen, dat dat geen zin heeft met een paard als Dinant Confital in je rug. Misschien dat Fred zo dadelijk wel denkt van ik doe het wel als niemand het doet en dat laatste is aan de orde. Daar komt die Aan de buitenzijde. Hij gaat met zijn krachtpatser in het tweede spoor naar voren. En komt zo dadelijk tot schuin naast de koploper, paard nummer 1, Colonel Nieuwpoort. Overigens in een fase van de koers dat Wim Brouwer misschien niet helemaal meer gelegen is om zijn koppositie zomaar af te geven. Maar je weet ook dat het eigenlijk weinig zin heeft om hem op te vangen. En dus gaat aan de buitenzijde Dieland Convital nu drie kwart lengte voorsprong nemen. En die drie kwart lengte wordt een hele lengte. Paarden komen zo dadelijk in de rechte lijn voor de tribune. En Dinand Convital heeft een lengte nu op kolonel Nieuwpoort. En daarachter, dan aan de binnenzijde, het nummer 4 van Anna Blue. En aansluiting is er daarachter nog voor Barteltje. En die heeft dan nog een ronde de tijd om die koploper te gaan achterhalen. Maar die koploper die gaat er vandoor. En dat is Dinand Convital. Dylan Convital lengte op vier voor op de tweede plaats. Colonel Newport aan de buitenzijde is uh, barreltje door Mars bezig, maar moeilijk te motiveren. Maar gaat nu toch echt serieus uh, Ernst van de zaak maken. En aan de binnenzijde kan uh, ja, geen kant op. Paard nummer vier Blue. ook dat is mogelijk in zo'n klein veldje. Vooraan is de vogel gevlogen, normaal gesproken. Dylan Convital die gaat dit van zijn leven niet meer uit handen geven. Naar de tweede plaats komt daar aan de buitenzijde barreltje en die krijgt dan zo dadelijk misschien nog de aanval van Annabablu. Colonel Newport moet op dit moment even passen. En we zijn inmiddels met Duidelijke verschillen afgekomen op de laatste rechte lijn, Waarbij Dinand Convital in ieder geval de overwinning gaat pakken. Plek 2 lijkt ook wel aardig veilig voor Barreltje. En op de derde plaats erachter geldt datzelfde voor Annaba Blue. Paarden komen in de laatste rechterlijn. En het is Dinand Convital die het hier heel gemakkelijk wint. Fred Handelaar pakt de opener van het seizoen. Op de tweede plaats erachter Barreltje. En derde wordt dan Annaba Blue. Het is de 7 die het wint voor de 6. En derde wordt de 4 voor de 1.